landgenoten, wat fijn dat jullie deze maand weer kijken naar Spang TV. Deze maand hebben de Spangers voor jou weer een leuke uitzending klaargezet. Inderdaad, Maxima. En Harm en Frauke die zijn naar een paranormale avond geweest. En ik ben benieuwd hoe dat is verlopen. Wij staan hier bij de kiosk in Brugske, waar we zo meteen een reading krijgen van Marielle Beks. Harm, ben je zenuwachtig? Ja, ik weet eigenlijk niet wat ik ervan moet denken. Ik laat maar op me afkomen. Nou, ik ben eigenlijk best wel zenuwachtig, want ik hoop contact te krijgen met mijn oom of met mijn opa. Dus laten we gaan kijken. Hoe lang bent u al paranormaal begaafd? Je krijgt het met je geboorte mee. Hè? Het is niet iets wat je kunt leren. Ik heb het vanaf mijn geboorte, maar voordat je daarmee bekend wordt, dan ben je wel een stuk verder. En in mijn geval was het toen ik 29 jaar was, is mijn vader overleden. En daarna is bij mij heel veel eruit gekomen. Hè? Ook het voelen van mijn vader, dat ik al wist wat er ging gebeuren. Ik denk toen ik 30 was dat ik daarmee voor publiek ben gaan werken. En dat is inmiddels 9 jaar geleden. Bijna 9 jaar. Zo Harm, ik heb begrepen dat jij ook nog foto's bij had waar ik iets mee mag doen. Laat ze maar zien. Eens kijken wat ik voor je kan doen. Ja, leg ze maar op de kop. Deze krijg ik als eerste door, omdat deze persoon over deze foto zegt van, is dit een man? Sorry, dat heb ik niet. Ja. Oké, deze vrouw. Ja. Deze persoon zegt, laat mij nu maar als eerste, want zij heeft al jaren de toon gevoerd en het gesprek gedaan. Nou wil ik wel wat zeggen. Was een man van weinig woorden, veel daden, hard werken. En wat echt bij deze man zou kloppen. Soms zie je wel eens een zin op een afscheidsprentje van mijn handen hebben gezorgd en mijn hart heeft geklopt voor jullie. En dat is eigenlijk wat deze man wel tekende. Heb jij een vriendin op dit moment? Nee. Nee, maar weet je wat je oma zegt? Ze staan voor je in de rij, maar je ziet het niet altijd. Dus jij hebt nog de luxe om te kunnen kiezen. Alleen ben je daar iets wat verlegen op. Wie is het? Mijn opa. Opa. Weet je dat je... Hebben ze wel eens gezegd dat je op opa lijkt? Nee. Nee? Ja, het is niet dat ik je zou herkennen van een foto, maar als ik zo op een andere manier kijk, zie ik wel wat verschillende dingen. Heb jij jouw opa goed gekend? Ik heb hem nooit gekend. Nooit gekend? Nee. Oké, nee, dan kun je dat niet weten. Sta jij ervoor open als je hem zou voelen? Of zou je dat eng vinden? Ik zou het wel willen, maar hoe? Ja. Dat weet ik niet. Zullen we eens kijken? Ja. Want ik voel dat hij hier is. Oké. Nu voel jij een lichte druk op je rechtse been. En als jij nu op je schouder voelt, voel jij een soort van vlakke hand. Voel jij hem tegen jouw rechter schouder drukken. En nu verplaatsen 2 handen zich naar de zijkant. En nu zit hij tegen je gezicht aan. Nu raakt hij jou op jouw gezicht. Ja, hier voelt het warm. Ja. En als jij jouw gezicht iets meer naar je collega draait, dan stop. Oh, Nu raak je hem aan. Ik voel het. Ja. Oh, wat erg. Nou, dat is een verrassing, want opa is er voor jou. En jij hebt het nu mogen ervaren. En nu komen zijn handen, voelen ze op de zijkant van je gezicht. En voelen ze op je voorhoofd, want krijg jij een zoen. En nu voel je het heel langzaam. En ik heb kippenvel en dat zijn altijd bevestigingen. Nu mag jij voelen dat hij van je wegglijdt en hij staat nu hier. Ja, het was vanavond een best wel heftige avond. Wat vond jij ervan, Frauke? Nou, ik heb mijn opa eigenlijk letterlijk mogen voelen, hè. Want ik heb de warmte gewoon bij mijn wang gevoeld en dat was eigenlijk best wel, ja, gewoon heel erg eng. Maar wat vond jij ervan? Ik vond het ook wel mooi. En dat ze nog enkele tips voor mij hadden wat ik verder nog kon doen.
En 1 tip voor jullie. Volg een reading van Marielle Beks. Zeker doen. Ja. Ik ben aardig verrast. Dit was zeer interessant. En Rosanne die is voor de 2e keer gaan kijken bij de talenten van het kunstcentrum Jeruzalem. Hallo Spankijkers, ook deze maand ging ik op zoek naar talenten van Venray. En alweer was ik in de garage van Venlo, waar deze keer de selectie dans en musical aan bod kwam. Dus laten we weer ons verrassen. Wat ga je vanavond precies doen? Vanavond gaan we dansen. Een soort van volksdans gaan we dansen en nog een andere dans. En hoe lang dans jij al? Al sinds volgens mij 2 jaar ongeveer. En wat voor dansstijlen dans jij op het kunstcentrum? Klassiek, modern, jazz en talentklas. En hebben jullie er zin in? Ja. Nou, heel veel succes vanavond. Danique, wat voor act doe jij vanavond? Ik ga een nummer zingen uit Wild Party, Life of the Party. En wat doe jij precies op het kunstcentrum? Ik volg het musical talententraject en dat houdt in dat ik verschillende lessen erbij mag volgen, zoals theater en ballet, klassiek. En dat is heel fijn voor je ontwikkeling. Wat voor een act gaan jullie vanavond doen? Wij gaan vanavond dansen. En dansen jullie al lang? Ik wel. Nou, ik ook. Ik ook. En jullie doen het danstalententraject. En wat biedt dat jullie precies? Ja, we zitten in een productiegroep en dan moeten we daarnaast nog 2 lessen volgen. En ja, dat is een pakket en dan heb je 3 lessen in de week. En willen jullie ook later iets gaan doen in de dans? Oh ja, dat weet ik nog niet, maar ik wil wel succesvol danseres worden. Ik wil later niks met dans doen. Ik wil wel wat met dans gaan doen. Nou, heel veel succes vanavond. Jij sluit vanavond de show af. En wat ga je precies doen? Ik ga een liedje zingen uit Legally Blonde, What You Want heet het. En wat doe je precies op het kunstcentrum? Ik doe het talententraject musical. En ja, dan ben ik de hele week in Venray, zeg maar. En hoe lang doe je het talententraject al? Dit is het eerste jaar. En zie je verschil tussen talenten en het normale traject? Ja, je wordt extra lessen en je wordt gewoon echt begeleid in je doel, zeg maar. Wil je later ook iets in het musicalvak gaan doen? Ja, als het kan, heel graag. Nou, veel succes. Dankjewel. Dat waren weer verschillende deelnemers van het talententraject van de voorstelling Koperdraad. En wil jij ook jouw hobby op een hoger niveau doen? Ga dan eens kijken bij het kunstcentrum of ze ook een talententraject voor jouw hobby hebben. Wat loopt hier in Venray veel talent rond? Maxima, misschien kunnen we ze een keer uitnodigen op ons paleis. Wat een goed idee, Willem. Misschien kunnen we dan ook Bjorn en Pamela uitnodigen, want die zijn in de Belgische keuken geweest. Hey Spankijkers, ook deze maand schuiven we heerlijk aan om een culinair hoogstandje mee te maken. En dit keer in de Belgische keuken, toch Pamela? Ja, zeker. Maar zouden we vandaag van die lekkere patatjes eten? Dat weet ik nog net niet. We schuiven vandaag aan bij Celeste. Wat gaan we vandaag eten? We gaan slakken eten. Slakken? Slakken, ja. En ijs van kersenbier. Oh, kersenbier? Dat klinkt wel lekker. Nou, Oké. Ik zeg aan de slag. We beginnen met het sorbet van Kriek, omdat die even moet koelen.
en goed zetten voordat wij die kunnen eten. 125 gram suiker, zoiets. Het is een beetje meer, maar dat maakt niet uit. We hebben 250 gram water. Lekker zoet. We gaan een soort karamel maken. Water laten koken, suiker helemaal laten smelten en dat laten we een paar minuten zo borrelen. En dan gaat de kriekbier erin. En een beetje citroensap. Hij kookt. En dan met de klopper mag je het ei helemaal stijgen. Tot wanneer? Totdat het helemaal stijf is. Dat heb ik nog nooit gedaan. Lijkt een beetje op... zeg het niet. Ja, dat is goed. Dat is goed, ja. Kijk, ondertussen is de karamel aan het borrelen. Die zet ik even uit. En die moeten wij een kwartier laten rusten. Oké. Dan een kwartier citroen gaat erin, citroensap. En dan mag je het flesje bier openmaken. En dan doe je de helft van de fles in de... Zeg maar stop, want ik kan niet schatten. Nou, geef de rest maar aan mij. Ja, die hebben we straks nodig voor het afmaken van ons dessert. Hebben we het straks nodig voor het afmaken van het dessert? Nee. Dus dan pakken we een schaal. We zetten onze mengsel erin. Als het goed is afgekoeld, dan kunnen wij dat mooi opgekropte eiwit erin mengen. Die moet je mengen. Ja. Omdat we geen ijsmachine hebben, ga ik nu de schalen in de diepvries doen. En elke half uur ga ik met een vork in de schaal ronddraaien. De escargots, die komen natuurlijk niet zomaar uit de tuin. Waar komen ze vandaan? Die komen uit Namur, mijn geboortestad. Daar worden ze gekweekt en in een potje gedaan. En die kun je hier in Nederland ook kopen. Escargot de Namur, Petit Gris de Namur. Deze pan kan aan. Deze. Ik heb een beetje boter in. En we gaan er iets leuks mee doen met de escargot. Die gaan wij een beetje opwarmen en vervolgens die gaan wij flamberen met piquet. Een soort jenever. Ook uit Namur. Zo ziet het eruit. Wat grappig. Petit Gris. Dat is Vlam in de pan. Woe! Spannend! Hartstikke goed. En dan doen wij champignons erin. En je mag er een beetje in roeren. Dit erin, de prei, wortel erin. Peper. Je ziet, het is super makkelijk, hè? Het is easy. Voor de kleur. En een beetje peterselie. Peterselie. Uit de tuin. Ik doe de crème in de pan. De crème in de pan. Zal ik doen dan? Ik vind het wel echt culinair. Dat vind ik echt. We zijn klaar met koken. Celeste heeft de tafel gedekt. We hebben het voor ons staan. Een heerlijk biertje. En zelfgemaakte broodjes erbij. Ik zeg bon appétit. Bon appétit. Bon appétit. Bon santé. Dat is best lekker. Dat meen ik echt. Ik moet meer durven eten. Très Alweer lekker. Nou, het zit weer op voor deze maand. Wil jij dit recept ook maken? Kijk dan op onze Facebookpagina, like ons en deel ons. En misschien tot volgende maand. Au revoir. Au revoir. Dat zag er verrukkelijk uit. Ik krijg wel zin in de versnapering. Maxima, heb je zin in een wijntje? Dan kunnen we rustig gaan kijken wat de Spangers met Koninginnedag hebben beleefd. Hey, ik zit op de fiets. Ik ben onderweg naar het busstation om daar de bus te pakken naar Eindhoven. Ik en mijn koningswip zijn er klaar voor. Let's party. Wat doe jij? Hij staat aan. Wacht, ik heb
daar sta je dan. Je zag dit moment al zo vaak in je dromen. En daar is het dan. De dag die je wist dat zou komen, is eindelijk hier. Ben je er klaar voor? Kun je dat ooit echt zijn? Daar sta je. Ieder mens heeft een taak in dit leven. Alles gedaan om je voor te bereiden, daar is het dan. Je belooft dat je alles zult geven. Iedere stap die je zette, Die leiden naar hier. Kijk om je heen. Wij lopen met je mee. De W van Willem. 3 vingers in de lucht, kom op. Yeah. De W van Willem. 3 vingers in de lucht, kom op, kom op. Yeah. De W van Willem is de W van wij. Heel oranje staat zij aan zij. De W van waarde waar we niet voor wijken. We leggen het droog en we bouwen dijken. De W van welkom in ons midden. Welke God je ook mogen bidden. De W van Willem. Ja, de W van Willem. De W van bakken, stampen, eten. Miljoenen coaches die beter weten. De W van altijd willen winnen. Wat het ook is waar we aan beginnen. De W van wij zijn één met elkaar. Met de schouders naar elkaar in de voetbal van de regen en de wind zal ik naast je blijven staan. Ik bescherm je tegen alles wat komt. Ik zal waken als jij slaapt. Ik behoed je voor de storm. Hou je veilig zolang als ik Wij waren het filmpje vergeten op het feest, want wij waren bij Beat the Bridge. Maar bij deze, het was een geweldige avond. Het was lekker. Oh, oh, oh. Visje! Bedankt voor het kijken naar Spang deze maand en tot volgende maand. Tot ziens landgenoten. En bekijk ons Twitter en Facebookpagina.